Ik hoort van die, als de appelbjemmen bloeien. En als de parren, oh wat ik wou zeggen, ik denk de bjemmen door elkaar. Het ben eerst de parrenbjemmen en dan de appelbjemmen. Kan ik dat nog even horen doen? Dit is de K-route miljoen reportages oer. Hoe het Friesland er oer pak een beetje 30 jaar uitzien. Nevens de theatermakers van Bujoch dan. Haar nijste theaterproductie Friesland Wonderland gaat daaroer en gaat morgen in première. Ine Stimmer begon eind jaren 70 als zangeres van de Friese folkband Ierold. We daar daarna in Duitsland en kwam in de musicalwereld te lonen. Maar is nou waarom. En het korps van Weidem heeft het dreig, maar mooi net kopje ondergaan vinden ze. Daarom komt het dorp in actie met een film en een feestje. Ze zitten wat met een probleem. Aan de ene kant willen ze wel graag zien wat er al je te beleven valt. Maar aan de andere kant dan zijn ze bang dat ze dan de kloef wordt jouwen en dat de grapper dan zijn ambitie al is. Maar nevens programmamaker Sjoerd Iberma valt het al hiervoor wat daar. Hij kreeg het voor elkaar om alvast bij de nieuwste voorstelling van Bujoch te zien. Friesland Wonderland. Die het morgen in première gaat hier in Ljouwt aan de Tesselskadestraat. Het is een satirisch stuk dat gaat over hoe het Friesland er mogelijk over 30 jaar uitzien zal. En dat heeft de vorm gekregen van een museumvisite in het jaar 2045. Welkom bij de Slag bij Warrens. Mijn naam is Siebe Magginga. Hallo, leuk dat jullie er zijn. Welkom bij de Slag bij Warrens. Welkom. We zijn net officieel hier, maar Jimme krijgt een voorproef. Dit is de Bosbergzeel. Dat verwijst naar de Slag bij Avondskeer 2020. We willen ons sport dienen, maar het is wel een oude mannensport. Ik kijk over de verschansing. De granaten ontploffen nu verder. En de eerste golf die vormt zich. De manschappen, gescheiden door enige meters, een lange lijn van vlekken, hollen voorwaarts. Zonder een kreet, zonder trompetgeschal, in de grootste stilte. Het is een hele hilarische voorstelling, maar de ondertoon is wel heel kritisch die we hebben natuurlijk. Want wij hebben hier wel op een gegeven moment een beetje clear maar dat ophemelje van de Fries. En we waren op een gegeven moment wat lelijk van het DNA van de Fries en de vermarkting van Friesen. En toen dachten we op een gegeven moment, ja dat ben we zelf ik. En wij zijn eigenlijk de dupe van de vermarkting van Friesland. En die ondertoon, die serieuze ondertoon, die heeft elk mijnaam in zijn eigen voorstelling. Ik ben hier in het Nije Fries Museum 2044. En ik ga hier van alles en nog wat te keep. Wat doe destijds hartstikke hip en modern weer. Dit authentieke picknickkleed van de Boetendoor-iterij op Culturele Haatstedt 2018. Dat was een groot succes, gastvrij Friesland. Dit is al wat we verstopt hebben in de rin van de tijd. En wat nou weer naar Boeten komen kan. Nou ja, dat wil ze hier in deze omkrieten. Hartstikke illegaal, nevens mij. Hartstikke illegaal, ja. Het is eigenlijk een museum wat net besteedt mooi, want we leven onder de bezetter. Dus ja, meestal moet je er stiekem komen. Het is een museum in opbouw en het is ook al je verdekt. Hè? Want als wij ontdekt worden, dan ben je weer zwier de klos. Dit is de romte van de laatste bedenking van de Slag bij Warrens in 2019. En hier is de voorzitter van de laatste bedenking. Je mag wel even mooi praten. In deze zaal is de bedenking van de Slag bij Warrens te zien. Die organiseer ik dus elk jaar. Dat doe ik altijd met heel veel plezier. Dat doe ik nu al zo 14, 15 jaar doe ik dat al. En vandaag dat het dan nu in het museum is gekomen. En dat is natuurlijk hartstikke leuk dat het nu ook in het museum staat. Dat mensen toch een beetje kunnen weten van hoe zit het dan met die Friese tradities? Hoe gaat het allemaal? En het is natuurlijk een enorm groot volksfeest. Ben je nog van die gipfries en crackers vroeger die erop aankomen? Nee, dat is helemaal voorbij. Er komt nog wel een voorzitter van de Friese Volkspartij. Maar dat hele extremistische wat ze destijds hadden, dat is er niet meer. Het is gewoon de liefde voor de cultuur. En ja, dat merk je aan al die artiesten die hier komen op te treden. En dat geeft mij elke keer ook een heerlijk gevoel natuurlijk. En dit is een prachtig museumstuk. Dit binnen de oudste nutten van Friesland. En doet zij amper meer inkomen, door haar ze in de laatste regionale televisieuitsturing van Omroep Friesland, had ze nog een Frieske Bert en Ernie maken. Hey Bert, ja. Hier achter deze door, daar zit de laatste Friese exoot. Het jaren in Boeteland West, hij is allergelokst rondkomen.
En wij hebben hier in ons museum. People do forget what a huge, huge star he was. I want to be loved by you, just you, and nobody else but you. I want to be loved by you alone. When I sing this song, it always reminds me of primary school. I was in primary school in a little village near here, you know. It's called Veenwouden. Ik speel de rol van Miss Tony, maar uiteindelijk mezelf, Teun. En ik ben ooit naar Boetelon verhuizen, omdat ik heel goed imitaties doen kon. En ik ben daar groot geworden met Marlene Dietrich, Marilyn Monroe, Edith Piaf. En uiteindelijk, na het versterken van mijn oren, ben ik weer omgekomen in Friesland. En hoe ik datzelfde hier ook bieden, maar bleek ineens dat imitaties van Terke en Griet volle beter omsloegen. Daar kreeg ik het applaus mee. En daar word ik lelijk om in mijn stukje, want dat is net wat ik wil. Ik wil vernijing brengen en ik mij mezelf niet wezen. Non, rien de rien. Non, je ne gratte rien. Ni le bien que m'ont fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Is het leuk om een vrouw te spelen? Ja, het is compleet anders wat natuurlijk normaal wist. En ja, ik bedoel, ik ben een fysieke speler, dus ik maak altijd heel erg gebruik van mijn lengte. Dus dat ik in een panty onderin en dat is mijn lange skonkenshirts, lippenstift, make-up. Ja, daar hou ik altijd heel erg van. Dit, Molly en Vrouwlie, is Janne Wietske de Vries. Zij wie deputaire van cultuur. En zij wist als je een oor dat je net naar het vliegen zit, maar naar de takkomst. Zij nam u's onder hand. Zij wie voor u een soort mem. En wij lijnen bij haar onder het borst. Janne Wietske de Vries eigenlijk als icoon, als u's mem 2018 deel zetten. Nou, omdat ik wel kritisch ben het in de culturele haardstad en alle oren dingen die er... Friesland Vaart en Frieske Vierzichten en Fries Festival. Nou ja, daar is Janne Wietske de Vries is daar wel u's mem is maar van we moeten Friesland op de kaart zetten. In een droge zon zijn blik gericht op zijn boogstructuur. Ik haal diep adem en ik zeg: handen omhoog. Handen omhoog. Dus voor het kaartje spannen litten hier net matten. We het verskieten. Excuus. Je hem huid naar mem. Sorry. Dat niet Friesland dan wist. En... Sorry. Spijt me. Begin. Spijt me. Jammer. Al wij in een soort profiel passen moeten, we eigenlijk net inpassen, maar dat is toch toch een soort marketingbureau. Ja, dat verrekken we ten alle tijden. He, wij hebben ook een vaststelling in de culturele haastheid op Oudsterdiek, maar het is wel uw vaststelling. En als we daarom liëren kunnen, is het prima. Maar als wij in een keurslijf drukt worden van sa mottet, dan jekken wij jou. 28 februari openen wij de deuren van dit museum. Wij wachten nog op 3 portretten van Wout Zielstra, Sven Kramer en Ilke Lok. Een skoft wie is uit beeld, hebben we niet van Hayet, maar nu is ze weerom, Ines Timmer. In de 70 jaren maken ze namen als de zangeres van de Friese folkband Ierholt. De nieuwe daar is in Duitsland, kwamen ze te wennen in Esten en dan winnen ze nog. Maar ze komt ook wel gauw dus waarom in Friesland, want ze heeft een vakantiehuis in Ezonstedt. En daar werkt ze nu aan een nieuwe muziektheatertour die het Ines komt te hieten. De jaren met haar verste pianist en arrangeur Peter van der Zwaag maakt het zeker CD, maar lieten die ze daarop zond. En op een blauwe man die ties, die was die toon, die vreet of snijn. We stoom in happy ein, we stoom in happy ein. Of op een sneur vanzelfs wat jouwt het, blauwe man die steen of snijn. Do wust mijn happy ein, do wust mijn happy ein. Wel leuk. Nou, dit kunnen we wel eens opnemen. Zullen we het eens opnemen? Ja, muziek dit is. Ines Timmer, wie in de jaren 80 al dwaande in de Friese muziek. Zo eentje ben
Die zie ik dadelijk zitten, ja die voel ik haar. Ik val nogal op lengte, maar hoe jongens wat een strop. Doet hij onder de douche, die hoe laak ik mij slop. Ik wel een echte man. Maar haar carrière begon pas echt vorm te krijgen in de 90 jaren. Ze werken mooi om bekende musicals en theatershows in Nederland, Oostenrijk en Duitsland. En nog heel tijd is de energieke jongeres actief in de muziek. In de 20 jaar die ze nou in Duitsland wennet, hebben we niet meer van haar jet. Maar doet ze een oud Fries klierenboekje veromvoen en de nummers van Cohen in het Fries kjedden, rekken ze zo enthousiast dat ze zelf ook heel graag weer wat solo in het Fries gaan voeren. Het is een heel persoonlijk programma. De cd is ook een heel persoonlijke cd. Het zijn echt dingen die het mij heel wat dwaande houden. Dat is deels maatschappij kritisch, maar deels ik het reizen, het heel soort onderwijswijze, het leven uit koffers. Hè, want ik ben heel vaak op tournee en de onrust die dat mij brengt. Ik ben in de oren 20 jaar, nou de eerste 8 jaar heb ik haast non-stop spelen in grote producties. In Cyrano de Bergerac, Phantom, Elizabeth, Beauty and the Beast, Funny Girl, Klokkenluider van Notre Dame, Ik was niemals in New York. Oh nee, dat is veel letter. Nou ja, en dat wil ik gewoon niet meer. En Ik was niemals in New York, ik spelen, dat weer ik 2,5 jaar. Alle week 8 shows en dan joeg ik nog 8 uur zongles. En ik wilde dat net meer. Ik wilde niet. Dat is slopend. Dat is de uitnodiging voor de burn-out. Komt-ie. Voor het nieuwe theaterprogramma krijgt het repertoire uit haar Frieske tijd een nijjoske. En verschillende tekstschrijvers hebben leest een persoonlijke tekst door in de schreeuwen. Peter van der Zwaag had de muziek erbij gecomponeerd. Als de appelbiemen bloeien en als de paren... Oh, wat ik wou zeggen, ik denk de biemen door elkaar. Het ben eerst de parenbiemen en dan de appelbiemen. Ze sjocht haar nieuwe theaterprogramma zelfs als een brege tussen doe en wat ze nou stiert. Ik beziek je altijd een lied zat te zongen, zodat ik de mensen bij mij op schutten look en dat zij toch mijn eren dat lied zongen. En wat er op dat moment in dat lied gebeurt. En of dat nou een jonkje met voetbalschoon is, of het is de grote liefde die ik viel van mijn man, of het is het protest wat ik jaren later wel zien de onbegrensde hebzucht van de mens ten aanzien van ons planeet. Hè? En ik ben in elk lied ben ik emotioneel belutsen. Ik ken Ines dus heel goed, dus ik weet wat ze zongt en hoe ze zongt. En wat haar kwaliteiten lezen. En voor mij is dat heel heeg. Ik vind haar echt een van de allerbesten in Friesland die het zongt. Dus mijn, hoe zou ik dat zeggen? Als ik aan het componeren begin, dan ga ik wel een heeg doel verregen of zo. Ik vind het zelfs heel fijn om het heel riek te maken. Dus heel, ze komt ook uit de jazz, ze had een soort jazzzongen. Dus dan kist harmonisch ik volle meer permitteren. Ik weet nou volle meer wat wichtig is voor mij. En een programma te maken waar ik mij het en ziel achtersteen, dat is voor mij ook griezelig wichtig. Dat is, en dat is het leuke van de oergong en van de fase van het leven waar ik nou in zit. Dat ik duidelijker mijn behoeftes en mijn wensen herken. En ik daarna dan handel je. Maar het is net ik sluit wat oud. Nee, ik maak je naar je doorhebben. Dat is meer het gevoel. Het is net van, nou heb ik 20 jaar beroeps en nou doe ik dit nog en dan is het voorbij of zo. Nee, helemaal niet. Wat komt hierna nog dan? Ik zou heel graag dit programma wat ik nou doe
verdiep je wel met een teruggaand verhaal, want het is dus nog meer losse verhaal. Maar ik zou graag een programma spelen willen in de trend van Shirley Valentine. Dus een doorgaand verhaal, een eenvrouws musical. En ja, dat zou ik graag het komende jaar doen. Maar dat is al ja nog. Ik ben een beetje scrut niet. Dit moet eerst maar rennen. Maar nee, er ben nog zo'n soort verhaal te vertellen. En op een blauwe maritie was die toen zich vreed nog staan. We stonden in happy eye, we stonden in happy eye. En al op een stuk zelfs op jou, blauwe en die stil aan staan. Door we spring happy eye. Door we spring happy eye. Dit is zoals ik net heb ingezongen. Ja. Wow. Mooi niet? Prachtig. Dat houden we. Helemaal goed. We beginnen in Weidum, want Weidum die kun je leden met vinden voor het korps. Daarin binnen ze net de enige jaar, maar Skonde is het al en dat vinden ze al jaar. De sfeermaker van het dwar, die sturen in 100 jaar trouwens is net samen de laan uit. Dus daarom zetten ze machinaal de schouders eronder. Dat vind ik het mooie van Weidum. Wat? Als er iets gebeurt, dan vreegt een peer meisje en vreeg jongens nog even een peer. En dan is het direct een hele keppel meisje. Is het nou kriesbal, is het nou verkeerd, is het voor toneel of voor dit soort dingen. En dan moet je best voor grutska bezig, vind ik. Machinaal. Beginnen we omheen. Komt de sponsor los. Ronnie, moest toch 100 euro sponsoren? Dan moest je hem steen liggen. Oh, laat hem maar steen dan. Laat hem maar steen. Wiebo Smits werkt in Weidum en is vormjouwer theatermaker. Hij weet dat de plaatselijke muziekverenigingen dreig het om bestaan te blijven. Dat met die leden valt dan misschien nog wat aan, maar geld om naar je instrumenten te kopen, dit ze zou een tab binnen, is er net. Ik wil graag een keer een film maken. Dat lijkt mij mooi om te doen, een uitdaging. En toen kwam Klaas Theelma bij me. Hij zei, we hebben in februari wel altijd iets bijzonders dan met korps. Kunnen we dat net combineren met die film? Nou, daar heb ik eigenlijk even een paar seconden nagedacht en zei ik, ja, dat is leuk. En dan doen we dat mooi live korps en live acteurs of actrices en een film. Wat wie dan krijgt mis met het korps? Te min leden, te min financiële middelen. Dan moesten naar toeters, mag ik net zeggen, maar trompetten en zo komen. Maar daar wie eigenlijk haast niet heel meer, want er een heel soort leden ophouden in de rest van de jaren. Fijk? Sluipreclame. Fijk? Wat het idee is dat hier komt Colonel Bogie komt hieronder, dus je kan wel een beetje marcheren. En hoe is dan doen we dat gewoon even? Ja. En dat kun je best wel een beetje neurien. En net la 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 la, dat hoeft net maar. Dan roepen wij wel weer actie. Daarna komt neemt het korps de Oema Kazoes in het goede tempo. Fietsers kunnen we omwaaien. Dit is toch briljant. Dit is zo prachtig. Hier wij een weddenschap dat wij Pieter Vreekjesson al maar eens in het dorp zoeken aan. Zij kan nog geleden hier.
Je komt maar binnen en dan is het een bioscoopzaal. En de vervaren zitten op de grond en de film speelt erboven. Dus we moeten met 2 schermen werken, want de dirigent die krijgt via een tweede scherm krijgt hij een heel soort informatie om wanneer moet ze invallen, wat is het tempo en dat soort dingen al. Ja. Dan gaat de film weer oer in live toneel, theater. En dat gaat er weer oer in film en er speelt het korps voorbij. Dus het is eigenlijk een organisch geheel wat we ervan maken. Dat alles in elkaar oer gaat. Dat is net een stukje korps, een stukje film, een stukje toneel. Maar dat alles bij elkaar past en in elkaar oer in. Dit vind ik wel wezen. Op een gegeven moment met het korps opgehouden. Dit zit de zeel dus net. Maar dan stop en dan weet de dirigent is van nou, moet ik stoppen. Die dief, die dat vers net uit de weelderigheid. Je dacht het gewoon helemaal net. Het is een mes die het aan de menselijkheid instrumenten stellen. Had hij nog maar weer daartoe te. Dit is fake, dat is chits. En die ene vindt het korps helemaal niks. En die andere vindt het korps wel leuk. En dan wordt er op een gegeven moment nachts inbrutsen en wordt al je spul stijl. En dan zien we dus de hele tocht van hoe het stijl wordt. En wat ze dan live doen in de zaal is dat Jits die wil eigenlijk, die vindt het maar niks. Maar die probeert het dan de mensen op te hitsen. En het korps op te hitsen van dit moet leuker, dit moet leuker, dit moet leuker. Het toch mij een beetje denken aan fanfare. Ja, klopt. Dat hingen wij zelf voor het werk heel sterk. Ja. Ja. Vooral in samen in de tijd en dan samen snel de schouders eronder. En het lukt ik nogal weer en het gaat zat je willen. Precies. Heel mooi. Ja. Ja. Het is sowieso slagen als just hoe het korpsstemmen omgaat. Omdat iedereen is zo enthousiast en ik ben erg enthousiast en we hebben wat figuranten nodig op een sneur en op een snor en er staan er al je korpsleden. En ik denk, wat is dat geweldig dat iedereen denkt gewoon een mooi werk, terwijl je hetzelfde doel hebben. We willen gewoon een mooie joen hebben. We hoeven net langs filmfestivals of dingen, we willen gewoon een mooie, bijzondere joen maken. En dat het dan op timing en zo alles slacht, dat zien we 2 maart. Maar daar ging ik wel vanuit. Het is net zo met deze de beste korps. Hè? Alsjeblieft, mooi dan, hè? Hey. Ja, dit is vet, joh. Dit is echt mooi. Nog eens. Dit wie de kaarroute na weken dan hebben we een special over theater. We zullen het hebben over de toekomst van het theater. Nou, er op alle fronten bezuinigen wordt. We zullen nou experimenteel theater van 3 man die het hem sluitnomen hebben, maar er net te komen om het uit te vieren. En we zullen nou de Lietse Kannibaal in huis met een mierdwarp groot in wezen kennen. Van nou bedankt voor het zien. Tot na weekend.